1, waar zijn we beland? Ik heb geen idee. Ik wil ook zo niet hier slapen. Morgen. Morning. Cause your sky, your sky. Stars, I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky full of stars. Cause you light up the path. I don't care, go on and tear me apart. Op onze volgende bestemming. En dat is de Wild Spirit Lodge. En het was al verteld dat het best wel hippie-achtig iets zou zijn. Nou, dat is het ook echt heel erg. Dat klopt, heel erg, ja. Het was misschien wel een ander soort tent dan dat we hadden verwacht. Maar het is echt heel erg leuk hier. Dat is de tent. Ja, het is wel heel mooi hier. En je kan hier heel veel hiken en gewoon heel veel mooie paden lopen en zo. Dus dat gaan we zeker doen. Het enige probleem is een beetje dat we geen elektriciteit in de tent hebben. Dus dat kunnen we alleen maar op zo'n dek daar doen. Waar je ook met z'n allen kan eten en zo, waar de bar ook is. Ja, maar op zich hoeft het geen probleem te zijn. En ja, verder is het hier wel gewoon heel mooi. We moeten gewoon kijken wat we gaan doen. Oh ja, en nog iets, want de laatste nacht zouden we eigenlijk veel verder gaan. Dan gingen we allemaal andere dingen. We gingen naar het Tsitsikama National Park. Maar daar zijn we nu al. Ja, en daar wilden we dus een overnachting boeken. Dus dat ging Amy even op zich nemen. En die heeft dus nu iets geboekt wat gewoon een heel stuk terug is rijden. Waardoor we gewoon een uur weer moeten rijden om naar National Park te gaan. Dus waarschijnlijk gaan we die plannen om. Thanks, Amy. Maar goed. Nu gaan we waarschijnlijk de plannen omgooien. She tried. Ik moet ook leren daarvan. Ja, maar verder, we gaan vanavond hier gezellig eten. En we gaan het allemaal wel zien hoe het en, gaat worden. We willen jullie wel nog eventjes onze tent laten zien. Kom maar mee. Zo luxe als onze vorige kamer. Dit is het. En er is ons ook verteld dat we geen eten in de tent moeten houden. Omdat hier ook baboens zitten. Dus dat de apen gewoon je tent open doen en je eten komen halen. Dus daar moeten we wel mee uitkijken. Your sky full of stars. Trusten. Ik hoop dat ik morgen wel leef. Ja.